Goedemorgen, zijn we weer, back live, mooi weer, weinig wind. We gaan de redbiker ophalen, die gaat zijn haartjes knippen in Berg aan de Maas. Hoe kom je daarbij? Maar goed, dan hebben wij in ieder geval al een mooi ritje gemaakt. Ik heb me dit keer aangepast aan de mountainbike. En Peter heeft zijn rechts links. Ik heb mijn zit erbij. Deze kant. Dat is een geheime locatie van de FBI. Die treden daar rond. En die doorvertellen. Nou, we gaan naar verder trainen. We zien elkaar straks wel. Ciao, ciao.